De volleybalvrouwen van Snits haalden tongen de hele finale van de beker terug winst op Utrecht. Just Jong spelen ze voor de competitie thuis de toppertje Alterno uit Apeldoorn. Een verslag van Frederik Wijma. Alterno is de nummer 12 van de Eredivisie. Snits stiet tredde. En de gasten nemen vlot een romme voorsprong en jouwen die net meer uit handen. Alterno wint de eerste set met 25 santjen. In de tweede set kan Snits beter partij aan. Jelwijs komen ze zelfs op een santje tredje in voorsprong. Maar Alterno is op de beslissende momenten toch trefzekerder. Het wordt een spannende slotfase, maar ik bieg je toch naar Apeldoorn. Het wordt uiteindelijk 24-23. De tweede set begint dramatisch. Snits komt met 4-0 achter. Maar dan laten ze zien dat ze wel degelijk goed wijzen kunnen. De combinaties rennen volle beter en de punten vallen nou wel goed. 18-14, een mooi blok van Monique Volkers. In het eind van de tweede set breidt het de voorsprong uit. Het is Marit Jasper die hier 23 santjen ontekent. En dan is de eerste setwinst haast binnen. Prachtige mid-onval van Klaske Sikkers bestuurt 24 nieuwtje. En Snits komt weerom daar 2-1. Maar in de vierde set docht blikken dat Alterno toch een maatje te grut is. 24 nieuwtje bestuurt een 3-1 winst van de ploeg uit Apeldoorn. We hebben dus nog 2 wedstrijden te gaan. En nou ja, voor mij zijn we zo goed als derde vast. Dus dan kunnen we daarmee de play-offs in. En proberen deze week, zei Petra, nog wat rust te nemen. Zodat we straks gewoon kunnen vlammen met de play-offs.